plaats hier aan het genieten? Ja. Dat is wel een goede plaats voor te genieten, denk ik. Ja. Precies stress vandaag? Ja, ik weet het allemaal niet zo goed meer. Nee? Het is een beetje veel ook allemaal. En... Je had dat niet verwacht als je eraan begonnen was? Niet echt eigenlijk. Niet echt dat zo... Jij denkt al echt zo aan de toekomst en zo. En ik weet nog niet helemaal of ik daar al echt klaar voor ben. Om echt al te bepalen wat ik ga doen voor de rest van mijn leven. Nu al. Dus jij wilt nog meer gaan experimenteren eigenlijk? Ja. Nu niet echt experimenteren, maar nog even ja. Of dat ze waar dat je wilt doen? Ja, of wat? Ik weet het nog niet zo goed. En ik vind het nog te snel om nu echt al een keuze te maken voor de rest van mijn leven. Dus. Ja, en je voelt te veel in één keer. Je voelt de klik echt ook niet. Ik heb nog niet het gevoel van ja, en dat wil ik wel echt hebben voordat ik echt een keuze maak. En ik keek er ook echt naar uit om naar hier te komen. Maar ik ben er hier dan toch wel achter gekomen dat het misschien niet helemaal de jongen is waar ik dan verliefd kan op worden en waar ik dan mijn toekomst mee wil delen. Ja. Dan is het zo, hè? Ja. Simpel is dat. Maar ja, je gaat nog wel iemand vinden. Die... Ja, dus jij wil naar huis gaan. Ja, ik denk dat dat het beste is. Je bent er zeker van, ja. Ja. Anders gewoon. Ja. Dat voelt nu het beste. Ik had niet verwacht dat het zo ver in één keer ging gaan. Ik dacht dat we er eerst konden over praten. Maar voor mij, ik was niet van plan van Christy direct naar huis te sturen eigenlijk. Ik heb jullie iets te vertellen. Ik heb besloten om naar huis te gaan. Oei. Ja, dat voelt op het moment het beste in. Als zij daarvoor kiest, kan ik niet anders doen dan dat te accepteren. Ik wil ook van beide kanten komen. We gaan nu allemaal wel missen. Ja, ik jullie ook echt. Ik ben blij dat ik jullie heb leren kennen. Ik vind het eigenlijk wel schoon dat ze dan toch om elkaar gaven ook. Dat het niet alleen om competitie ging onderheen, maar dat het ook om elkaar ging. Ik vind het wel tof dat ze dat toch emotioneel durven laten zien. Dat ze daar toch mee in zaten.